Stoeltje erbij. Volgende liedje is eigenlijk een soort mijmering. Hoe zeg je dat in het Engels? Mijmering. Contemplation. Och, Kees, dat is lastig. Contemplation? Okay, so I don't really call it a song. It's a contemplation. Het is een moeilijk woord. Oké. Steeds als ik jou zie staan, voel ik iets open gaan. Wat me beroert en hoe je dat doet. Wat als ik mee zou gaan, pak je mijn hand dan aan en ik mij overgeef aan hoe je dat doet. Na, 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 na. Instrumentaaltje. Oké, ik heb een klein instrumentaaltje. De boys. You can stay, okay? Wat moet ik? Oh ja. We want to do something. We hebben allemaal mensen in ons hoofd. Mag ik even zeggen. This is dedicated to people with the letters J and C in their name. Jesus Christ. Okay. Johan Cruijff, John Coltrane. And the last one, this is written by Pharoah Sanders.
who left us in 2000. Well, he left us, unfortunately. So this is an ode to...
beetje binnenhuis. Nog wat. Dit moest even voor de subsidie. Dus, Ja, ik hoor het. Oké, volgende nummer heet The Future Is Yours. Always. Ja, Pascal, dan kan je meezingen. Het is gewoon The Future Is Yours, best is gone and through. Get up and do it again. And again and again and again. Ja. Wat zeg je? Je weet hoe ik ben met teksten. Teksten. Ja, doe gewoon la la la. Kijk even vanaf de zijkant of je hem goed meezingt. Kom ik straks met een microfoon naar je toe. Oh ja, dat is zo. Ja? Ja. Hallo. Zo. Zo zit ik nooit op het podium, zo 2 keer in de week. Ja, daarom. Ja. Oké. How do we start? 3, 4. When you talk about your friend, is it bye bye baby? Is that how it ends? The future is yours, past is gone and through. Come on, get up and do it one more time again. It, baby, you will just have to get up again. It's a natural on the earth. It's like a shower after shower, laughter in the rain. The future is yours, your past is gone and through. Come on, get up and do it one more time again. Future is yours. Natural, just natural. It's just natural, just natural. It's just natural, just natural. It's just natural, just natural. Just natural, just natural. It's just natural, just natural. Natural the earth. Back on your feet.
it back, give it back, give it back. That's why I roll. I roll, roll, roll. Give me some rock, rock and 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 roll. Get back. Get back. Hard to say goodbye when you're talking about your friends. Is it bye bye, baby? Is that how it ends? Now future is yours. Your past is gone and through. Come on, get up and do it one more time again. If future is yours, past is gone and through. Get up and do it again. It's a natural deal. Yeah. It's just natural, just natural. Yeah. It's just natural, just natural. Yeah. Give me back, natural. Get natural, get natural. Just natural, Just natural. Dankjewel, Lieve Pascal. Anneriek, dankjewel. Top. Kan nog goed zingen. Dank jullie ook wel, lieve muzikanten. Nou, En heel jullie hartelijk ook. bedankt. Aanbouwmeester. Kees van der Waard. Debbie Nokkers. Mijn naam is Anneriek van Dorst. Paul, dank je dat je ons steeds blijft uitdagen om nog eigen formatie bij elkaar te zetten. Moet ik met de pet rond? Oh, ga jij dat doen? Ja, Paul komt even geld voor de muzikanten inzamelen. Je dis ça en français parce que c'est très important. Paul, die Even de deur op slot doen we doen. He's gonna collect some money to pay the parking. Hartelijk bedankt, Peter, voor het geluid. Ik hoop dat jullie hebben genoten, ook van het eten. Remember, Monday night is a beautiful night. Live music and food. Dank jij ook wel. Wat zeg ik? Yes, thank you.